Arabicafé is sinds 1953 gevestigd in Catania op het Italiaanse eiland Sicilië. Onder leiding van Alfio Conti groeit de kleine, eerst lokale koffiebrander wereldwijd. Hij staat bekend op zijn en donkere, maar vooral geduldige manier van koffiebranden. Zijn Arabica-bonen worden geïmporteerd uit Brazilië, Mexico, Colombia, Costa Rica en Guatemala. En de Robusta-bonen komen uit Congo, Togo, Cameroen en India. Siciliaanse koffie, en speciaal die van Arabicafé, is net even anders dan standaard Italiaans. Er is iets aparts, maar het is moeilijk te omschrijven, maar heel goed te proeven. De Arabicafé Supermiscela. Eigenlijk is deze 80% Arabica en 20% Robusta gemaakt voor hen die wat meer cappuccino drinken misschien, of latte macchiato. Maar hij gaat prima door zijn geweldige corpo, ook met een espresso of een wat gewone koffie, wat wij dan eigenlijk een lungo noemen. Hij is vrij donker gebrand. Je proeft hem echt wel. Er zit wat meer pit in dan de andere. Terwijl de andere dat hele bolle ronde smaakje hebben, heeft deze een haartje felheid meegekregen. Als u ze zelf achter elkaar zou proeven, merkt u dat ook. Deze dus speciaal richting cappuccino. Dat is dan mijn hobby lungootje. Ja, kijk nou, wat een crème laag. En de kleur is prachtig met van die vlammetjes erin. Dat heb je met een beetje Robusta erin. Dan is hij niet zo egaal van kleur van boven. Net wat feller. Gelukkig, zeg ik dan, niet fruitig. Want fruit is zuur. En wij hebben eigenlijk koffie, allemaal, die praktisch geen zure of bittere smaak mogen hebben. Ja, deze is heerlijk.